bitch, kap verdi. Kap je bitch, kapstad. Slet zou dus iets zijn wat je alleen over jezelf zou mogen zeggen. Anders is het beledigend. Toch word je in Nederlandse hiphopliedjes om de oren geslagen met het woord keg. Sommigen zeggen dat dat hoer of slet betekent. Maar dat lijkt de pret op dit festival niet te drukken. Voelen de vrouwen zich niet aangesproken? Of begrijp ik het gewoon niet goed? Ik voel me wel op dat Moula B in zijn liedjes heel vaak het woord keg gebruikt. Wat betekent het eigenlijk? Het betekent hoer. Ja, letterlijk, het betekent gewoon noir, ja. En waarom zingt hij daar zo vaak over? Ja, ik weet het niet, maar tegenwoordig is dat wel meer, toch? In alle rapliedjes komt dat woord, ja, meestal wel voor, toch? Ja. Ja, weet je, tegenwoordig worden zoveel scheldwoorden en dat soort dingen in de liedjes van tegenwoordig gebruikt, dat je er niet eens meer versteld eigenlijk van staat. Ja, maar wel ook echt. Kunnen jullie maar... Ja, die zijn er ook, hè? Tuurlijk. Ja, die ook. Uit hoe ik die herken. Herken? Hoe dan? Hoe je die herken? Ja. Die herken je eigenlijk die curves. Die curves. Dat zie je gelijk. Aandacht zoeken bij jongens. Heb jij met je muziek een speciale bedoeling? Ik wil emoties losmaken bij mensen. Dus alles wat ik voel, zet ik gewoon op de beat. Eén woord wat mij heel vaak opviel, en dat ken ik eigenlijk niet, is het woord keg. Ja. En ik begreep, wat betekent dat dan? Het betekent gewoon een vrouw eigenlijk. Het is gewoon een vrouw? Ja, een vrouw. Dus jouw moeder is een keg, en je zusje is een keg, nee. En je vriendin is een keg. Dat is gewoon een woord voor een vrouw. Nee, dat is niet zo. Keg is zeg maar een woord net als wijf. Oké, wijf. Wijf. Je noemt je moeder geen wijf. Dus het is ook wel, er zit wel iets minder respect in dan een vrouw. Dat is het woord wijf, ja. Ja. Het is geen scheldwoord, maar het is een benoeming om een soort afstand te houden tot je kent ze niet zo goed. Dus ik ben wel een keg, want mij ken je ook niet zo goed. Maar ik zal jou geen wijf noemen, omdat leeftijdsverschil is. Het is toch een respect voor oudere vrouwen. Ja, dank je. Jullie mannen die zijn net, mijn mannen draaien met een vek. Ja, bitch, je bent niet hassen, je bent hardstand. Je bent geen aha, je bent dingo. Nee, hij wil gewoon stoer doen, hij bedoelt gewoon sletjes, lijstjes, die het niet voor geld doen, maar het heel makkelijk met heel veel doen. Ja, zou in de kerk ooit jouw vriendinnetje kunnen zijn? Nee. Het is niet een compliment. Als mijn dochter later een keg zou zijn... Ik weet niet of die thuis toch... Nee, geintje, maar... Ik zie niet als iets positiefs. Eigenlijk niet, nee. Op een gegeven moment had ik een vriendin. Toen zei een vriend van me, zeg maar, oh, ga je naar je keg? En toen stond ik even stil van, wacht even. Wij noemen iedereen keg. Is mijn vriendin ook een keg? Nee, zij is geen keg. Maar... Nee, oh, toch niet? Nee, maar wat betekent het dan? Ja.